jij kan echt goed zingen, hè? Maar kan je bewust vals zingen? Dat is zo moeilijk. Het is net lopen. Hè? Je hebt één stap in balans en dan ga je. Ja. Met zingen is het ook, je oor functioneert en je stem reageert. En dan muziek is coördineerd. Maar om dan zo vals te zingen, en zeker als je, zoals Meryl Streep zelf, geschoolde zangeres, om zo ernaast te zingen, moet je haast een nieuw melodietje voor jezelf bepalen. En dan houden daaraan om dan vals uit te komen. Maar u kunt nu niet uit uzelf nu één valse noot zingen, heel hard. Nee, één noot op zichzelf zou nooit vals zijn. Of drie of vier noten. Want je moet het altijd in context zien met de muziek eromheen. Het moet natuurlijk passen. Hè? En je kan geluid maken en dan maakt het niet uit. Maar zij zingt als Florence was Jenkins de meest bekende aria's aller tijden. Dus iedereen weet hoe het dan moet klinken. En iedereen heeft door dat het dan eigenlijk niet is zoals het moest klinken. Maar het is eigenlijk heel knap wat Meryl Streep doet. Het is heel knap, maar gewoon de naïviteit van zo'n personage. Het is een echte vrouw en hoe ze dan leefde in haar bubbel. En dat ze dacht van, ja, iedereen zit op mij te wachten. In haar hoofd klonk het mooi, maar uit haar mond kwam het niet mooi uit. Ja. Meryl Streep, even over het inleven in die rol. When I saw the movie, I thought that, because I know Florence the recordings very well, that she was a bit worse than what you were doing, but in a very charming way. Oh, thank you. I think if we had done it the way it was exactly, mm-hmm. I would have felt not participant in it. Do you know what I mean? I had to feel like it was mine, and I also had to feel that I wasn't inflicting pain on the crew. Day in and day out. Yeah, I can imagine. Ah,